Captain Memorial Flight Lancaster. Lancaster of the Battle of Britain Memorial Flight. Only 7,300 of these were built. And it is a contribution to the commemoration of the 80th anniversary of the liberation of the region, but also of the sacrifices that were made by those who took part in Operation Market Garden. Their motto, lest we forget those who gave their lives for this country in the pursuit of freedom. Oké, komen we van een hoek van 45 graden gaan we dadelijk een bocht uitvoeren zodat we de onderkant van het toestel mooi kunnen bewonderen. En waarschijnlijk zullen ook de bommenruimte open, de deuren geopend zijn. Nee, toch niet. Ja, dat nog. De deuren waren geopend, het is een enorme grote ruimte. Ja, maar het is ook een zware bommenwerper die ver in het over het Duitse grondgebied moest binnendringen en daar zijn lading op de doelwitten lossen. Dat ook voorstellingen in vlucht, zoals deze Lancaster, maar ze hebben ook nog een Spitfire, een Hurricane en andere toestellen. Maar onze aandacht gaat naar deze Lancaster. Of these Lancasters. The first one to fly in January of 1941. It has a crew of 7 people, and the average age during the war, 22 years old. They endured danger and discomfort, and many of them showed great courage. And on average, these Lancasters completed 21 missions before they were lost. Misschien vergeet te melden bij de voorstelling van de B-17. Dit toestel was vooral ingezet voor dagoperaties, terwijl deze Lancaster voorgesteld was om eerder 's nachts te opereren. En ik wil zeggen, deze zware bommenwerper 4 motoren, hij domineerde het nachtelijke luchtruim boven Duitsland. Bij gevolg hebben ze ook minder verliezen geleden dan de B-17, aangezien niet alle jagers konden vliegen bij nacht. Het toestel zelf, dit toestel, rolde uit de fabriek Vickers Armstrong op 31 mei 1945. Dus te laat om deel te nemen aan de oorlogsoperaties. Maar gezien het toestel dus inderdaad niet werd ingezet in de oorlog, bleef het ook intact. En dat is misschien de reden dat we hier nog altijd beschikbaar hebben. Want met een beetje geluk, want initieel werd het toestel gebruikt voor de opleiding van transportpiloten. In 1948 werd het toestel ingezet in Afrika voor dus gespaard gebleven, zal ik zo zeggen. In 1965 was het de show van het 44e squadron. Een van de eerste eenheden die dit toestel heeft geopereerd in de oorlog. Dit toestel naar de squadron gebracht en het volledig laten onderzoeken. En zelfs luchtwaardig kunnen krijgen om er nog 1 vlucht uit te voeren. Om dan tenslotte in 1974 eigendom te worden van de Battle of Britain Memorial Flight.
It's from Corningsby, Lincolnshire. The mission is to maintain priceless artifacts of their national heritage in airworthy condition to commemorate those who have fallen in the service of their country. Now these